ken je al, ik zal vertellen wat mijn hobby's zijn. Veel editen, filmen, stoten, dronken zijn. En nog veel meer, shit dat toch niet rijmt. Vers is de reden om in Amersfoort te zijn, hoor je mij? Verstand op een rij, ik ben verstandig. Wil je een leuke video? Ja, dan is vers handig. En nog meer van dat ik leer van dat Siri nu aan de bal is. Mijn accent is geen afknapper, fuck dat. Maar even wennen toch, ik zeg het toch. Ik heb een paar seconden over, dus die tijd vertel ik nog. Wil je een leuke video of vlog, dan breng ik een tekst uit. Uitgebreid, duidelijk toch, punt uit.